Mooi geluid ook trouwens op de achtergrond. Hoe is jouw naam? Ik heet Floris Schoenveld. Ja? En hoe ben je ertoe gekomen om in Theater Zeebelt dat bijzondere concert te organiseren? En vertel eens. Mijn project heet Oepen. En dat is Klingon voor Universum. Ja. En mijn project is het opvoeren en het op zich mijn. Het eindexamenproject was het onderzoeken van Klingon opera. Ja, ja. Daar ben je dus helemaal vrij in. Daar ben je dus helemaal vrij in om dat zelf te bedenken, zo'n onderwerp. Dat is helemaal in de tweede fase van de opleiding ben je ook, schrijf je eigen studieplan en ga je ook achter je eigen ideeën aan. Ja. En dit was dus mijn idee. Ja. En ben je dan inmiddels daarvoor geslaagd? Ik ben ervoor geslaagd, ja. Ja? En hoe gaat er zo'n... zo'n examen dan? Want wie heeft er verstand van verder dan jij? Dat is inderdaad het probleem. En ik heb ook een commissie van Klingons uitgenodigd om te komen kijken bij mijn examen. En die zijn buiten? Die zijn helemaal niet gekomen. Die zijn niet gekomen? Nee, dus volgens mij vonden ze het toch niet authentiek genoeg. Ja. Maar het was erg leuk geweest. Ik heb inderdaad nog een brief geschreven aan de High Commission of Diplomatic Affairs van de Imperial Klingon Diplomatic Corps. Ja. En die hebben jammer genoeg, volgens mij waren hun leden ook niet beschikbaar. En ze zitten ook voornamelijk in Amerika. Ja. Dus ja. Er is ook niemand uit Amerika geweest, maar je hebt wel contacten mee gehad, neem ik. Ja, ik heb veel contact met ze gehad. Ja. En ze steunen die initiatieven. Wordt er hierna nog wat mee gedaan? Gaat het, wat wij nu laten zien, we laten drie scènes uit de Klingon opera zien. Ja. En die worden dus nu opgevoerd en ik tijdens de performance leg ik ook uit wat een beetje over Klingon opera tot stand is gekomen en een beetje alles eromheen. En daarbij worden er drie scènes uit de opera opgevoerd. En dat gebeurt samen met het Klingon Terran Research Ensemble. Dat is een groep mensen waar ik in het laatste half jaar mee gewerkt heb. We hebben voor die voorstelling ook nieuwe Klingon instrumenten gebouwd. Prototype instrumenten. Zitten gebouwd. Daar nog andere studierichtingen ook bij? Nee, het is een hele brede groep mensen. Ja, die gewoon zwaar geïnteresseerd zijn in het hele Klingon. Vooral in het muziek maken. Er zijn veel experimentele zangers, free jazz, improvisators. Het komt uit allemaal hoeken en gaten. Ja. Leuk, ik ben benieuwd. Ik hoop ook. Dat er in grote getalen gekomen wordt. Het is zowel voor niet als wel Star Trek kennende, denk ik, een erg leuke ervaring. Ja, oké, bedankt.